Ja, daar staan we op de laatste dag van Maak het Waar. We mogen weer een verrassingsontbijtje brengen en nu staan we in Kessel. We hopen dat het allemaal goed blijft gaan met de verbinding, want we staan namelijk in een huis waar de voordeuren binnen staan. We gaan eens even kijken, Stefan, of het lukt. Hier kunnen wij aanbellen. Kijken. Er is al belangstelling van buitenaf. Dus we gaan even kijken. Ik weet niet of mevrouw het goed hoort. Want we zouden hier komen voor Dien Hendricks. Eens kijken. Een goedemorgen. Goedemorgen. Wij komen u verrassen. Namens Omroep PNN. Dat is leuk. Dat is leuk. En ik zie hier allerlei mooie dingen. Kunt u daar iets over vertellen? Is dat vandaag? Nee, dat was maandag. Afgelopen maandag was dat. Afgelopen maandag. En Ja. toen waren jullie 60 60 jaar jaar. getrouwd. Voor de wet, hè. Voor de wet. Oké, Ja. want het was verschillend. Ja, De wet en... dat was voor de belastingvoordelen. Oké. En wat was er dan een andere dag dan de wet? Het volgend jaar in augustus zijn Dus, wij Voor de kerk, hè. Dat telt voor ook. de kerk getrouwd. Oh, dus er zit best een heel stuk tussen dan. Ja. Ja. Oké. Ja. Nee, dat kan natuurlijk. Ja, dat was voor de belasting. Maar wij zijn hier omdat u opgegeven bent door Wilma, Ja. Ja, uw schoondochter, klopt Ja. dat? Ja. Ja. En zij zei dat u een zwaar jaar achter de rug heeft met veel operaties. Ja. En Alta Hey. en hier en ik. U bent het. Ja. Oké. Ja, ik dacht dat het mevrouw was. Dus, Nee. Kijk maar of het Ja. een beetje beter is geworden. ja, maar hoe voelt u zich? Dat is denk ik belangrijker Prima. dan wat er te Prima. zien is. Prima. U voelt zich prima. Prima. Dus u kan nog 60 jaar mee? Nou, Nee, begin eens met 5. Dat hoeft niet. Begin eens met de 5. Ja. Jaar voor een jaar. U straalt allebei geweldig. Ja, en wat betekent Wilma voor u? Alles. Alles. Die heeft ervoor gezorgd dat we hier kwamen. Want we woonden eerst in een 2 stoks hoog. Of 3 stoks met een zolder dus. En die zei altijd, ik had al verschillende keren een TIA gehad en een keer een beroerte. En die zei, morgen of overmorgen kun je niet meer tegen de trap bouwen. Er moet een lift komen en dat gaat hier niet. En de douche moet veranderd worden. Ja. Geven jullie op. Voor 10 jaar terug al. Oké. En dat hebben we toen gedaan. En nu zitten we bijna laatst. Morgen zitten we hier 4 jaar. 4 jaar. Nou, Naar op die. Dus, en wat een mooie locatie is het. En fijn samen. Ja, ja. natuurlijk. Want dat hoor je ook wel eens anders. Goed, ik geef u het ontbijtje. Het wordt vandaag gesponsord door de Groentehoofd en bakkerij Teun uit Helden. Oh, Ja. ja. Uit Panningen, sorry. Ja. Moet ik wel goed zeggen. Hè? En dan wil ik u nog heel veel mooie jaren samen toewensen. Oké. Ja? Ja. Oké, dan gaan wij terug naar de studio. Ja. Geniet ervan. Bedankt. Dankjewel. Dag, meneer en mevrouw Hendricks. Dit was het laatste ontbijtje, verrassingsontbijtje. En ik hoop dat we ook bij de voedselbank zoveel mensen blij mogen maken met een mooi voedselpakket. Zoals deze mensen vanmorgen hun verrassingsontbijtje hebben ontvangen. Dit was de laatste, zoals ik al zei. We gaan terug naar de studio. Laura Lustemans, bedankt iedereen.